Goedenavond, dit is Zeeland Nu van zaterdag 2 mei. De jubileumeditie van Grieps trekt weer duizenden mensen naar Grijpskerken toe. En met het thema De Telkwiet is het festivalterrein een en al feest en plezier. Of wij er zin in hebben, zeker weten. En weet je wat het leukste is? Het is de eerste keer. In 30 jaar de eerste keer. Het is de eerste keer. Ja. Bezoekers komen niet alleen uit de regio, maar ook van daarbuiten. Klopt ja, vorig jaar zijn we ook geweest en dat was zo fantastisch en moet het ook nog een keer komen. Ja. We hebben een vrijgezellenfeest vandaag van mij en mijn verloofde, dus ik werd vanmorgen ontvoerd thuis vanuit Brabant. En we zijn afgereisd naar het Zeeuwse. De zon en de sfeer en heel lekkere kerels. Ja, Zijn de Zeeuwse mannen in trek bij je? ja, ik ga er een uitzoeken vandaag. Ik weet niet wat mij staat te gebeuren vandaag. Ja, ik heb net een setje opdrachten gekregen. En verder gaan we genieten hier vandaag van het festival met z'n allen. Met meerdere podia en volle tenten is er de hele dag genoeg te beleven. Voor ieder wat wils. We hebben natuurlijk programma's op 7 podiums in 5 tenten. Voor iedereen is er wat bijzonders. En we hebben een paar mooie uitschieters. En het beste publiek van Zeeland natuurlijk. Een motorrijder is vrijdagavond ernstig gewond geraakt bij een ongeval op de Hondegemseweg bij Grijpskerken. De motorrijder reed ter hoogte van het dierenpension in de flank van een afslaande auto. Ook voor de automobilisten werd een ambulance opgeroepen. De motorrijder is met spoed vervoerd naar Neeltje Jans. Daar was de traumahelikopter geland. Chef-kok Sergio Herman sluit aan het einde van het jaar 2 restaurants in Antwerpen. Het gaat om zijn sterrenrestaurant Le Pristine en het exclusieve Privé. De uit Sluis afkomstige topchef wil naar eigen zeggen vertragen en terugkeren naar de essentie. Dat betekent dat hij doorgaat met het concept Private Kitchen bij hem thuis en op pop-up locaties over de hele wereld. Ja, het is een strandpaviljoentocht is het. Je zou van biertje naar biertje kunnen, maar ik weet niet of je het dan helemaal haalt. Het is gewoon een verdikte kroegentocht is het gewoon. Hoewel het leuk en relaxed klinkt, stond er op Schouwen-Duiveland een serieuze wandeltocht op het programma. 150 deelnemers wandelden mee tijdens de eerste editie van de strandwandeltocht langs de Schouwse Noordzeekust. Ik ga ervoor. Ik ga het voor de eerste keer proberen. Het is langs het strand. De temperatuur is perfect. En heerlijk. Ik heb de wandelmarathon ook een keer gedaan inderdaad, dus dat was nog 42, dus dit is de helft maar. Ik dacht dat het langer zou zijn, maar het schijnt maar 16 kilometer te zijn. Ik denk dat het u vrij staat om de route 2 keer te lopen, hoor. Nee, dat weet ik, maar ik heb ook begrepen dat er heel veel strandtenten zijn, dus ik denk dat we daar ook nog wel landen. Het gaat niet om de wedstrijd, het gaat om de gezelligheid. En denk je nu, deze wandeling komt mij bekend voor? Dat kan kloppen. Het evenement is een kopie van de Lange Strangentocht in West-Zeeuws-Vlaanderen. Iets wat goed gaat, dat kan je gewoon kopiëren. Dus we hebben die mannen gesproken en gebeld en we hebben hun draaiboek ook gebruikt. Dus hun zijn al ietsje groter, maar voor een eerste try-out zijn wij heel tevreden. Maar het doel is wel om op diezelfde lijn uit te komen. Dus ja, als dit 150 is over 10 jaar, 3000, best aardig. Met de wandeling is €4200 opgehaald. Dat wordt verdeeld over de reddingsbrigade en de jeugdbrandweer. De korfballers van Zwift uit Middelburg spelend in de oranje shirts zijn het seizoen in de ereklasse, het hoogste niveau van Nederland, begonnen met een gelijkspel. De promovenders speelden een goede eerste helft, wat resulteerde in een flinke voorsprong. Dylan Gillissen is hier het eindpunt van deze aanval van Zwift, wat resulteert in een 8-12 ruststand. Maar na de break heeft Zwift veel meer moeite met scoren en komt de ploeg uit Dordrecht terug in de wedstrijd. Zwift behoudt tot kort voor tijd een kleine voorsprong, maar hier komt Sporting Delta op gelijke hoogte via Owen Kloef. Dan is er nog 1,5 minuut op de klok. Kan dit een van de laatste aanvallen zijn voor Zwift om er nog met de winst vandoor te gaan? Bal hier bij Aisha Zuidweg. En via de korf binnen. Zwift toch nog op voorsprong. Maar aan de andere kant gaat Sporting Delta ook nog een kans krijgen. Met hier nummer 14 Venna Roggeveen. Ook raak. 18-18.
Zwift kan lang mee tegen Sporting Delta, maar houdt slechts een puntje over aan een rentree in de ereklasse. Tijdens zonsopkomst en in de vroege ochtend trokken er al enkele buien over Zeeland. Maar later in de ochtend brak het helemaal open. En daarna was het ook lange tijd vrij zonnig en droog. En werd het nog aangenaam. Met 21 graden was het ook prima weer voor een terrasje, zoals hier in Middelburg. In de namiddag en vanavond verandert het weerbeeld opnieuw en krijgen we te maken met regen- en onweersbuien. En lokaal kunnen die best ook wel pittig uitpakken en is er kans op windstoten en hagel. Vannacht wordt het weer overwegend droog met enkele wolkenvelden, af en toe een opklaring en een minimumtemperatuur tussen 12 en 14 graden. En morgen begint grijs en nat met buiige regen, maar in de middag komt de zon dan weer tevoorschijn en wordt het droog. Het wordt erbij 17 graden en de wind is matig uit het zuidwesten tot westen. De dagen daarna blijft het wisselvallig en de temperaturen schommelen erbij rond de 16 graden. Heb je het nieuws van de afgelopen week nou niet helemaal meegekregen? Kijk dan zometeen naar Zeeland de Week en ik praat je weer helemaal bij. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Een heel fijne avond.